Wie is Christo Lebak? Ik zou het zeggen, je hebt altijd gedroomd van Benjamin Dube. En ik bedoel, ons hebben gekeken als, nee man, die mag er nooit uitkomen. Weet, ons gedacht, die mag er nooit uitkomen. Totdat je niet uiting bereikt. En voor ons is het hoop, because why? Op jouw ouderdom, hoe jij dit gedaan hebt, jij daar uitgekomen en dat heeft ons ook gegeven dat, nee, ik kan kijken naar dromen, because als Christo dit kon gedaan het. Ik bedoel, hij heeft Benjamin Dube portret voor ons hier buiten. En toen kreeg je opportunity om een zien te wees van Benjamin Dube. En zo heb ik veel gezegd dat een profeet wordt niet gekend in zijn eigen land. Jezus was niet gekend in zijn eigen plek, totdat hij niet uitgegaan is en gaan minister doen. Maar the most important thing wat ik voor haar ook zeg is dat Jezus moest eerst homself gedoopen. En de Bijbel zegt dat Jezus zei die Heilige Geest op hem komen rust. So when we move with the Holy Spirit. Mensen hoeven te kennen. The Holy Spirit will make room for us. En toen Jezus daar buiten gaan minister en mensen kennen hem, toe kreeg Nazareth een naam van Jezus kom maar uit. Nu opbouw doen wij doen. Eerlijke waarheid. Die plek gaan jou kennen. Laat jou niet nou kennen, maar wanneer je boven komt, gaan hulle jou kennen voor wie jy is. Because allemaal gedenkt, dis een wannabe Desmond Dube. Hij gaan, bro, Bible is een inside man. Om voor die unbelievers, die wat in jou groen om hulle te wijs, hey, hulle hou nie trek met 5 nie. Hulle hou trek met jou story en met hoe hulle jou afdruk. Hulle hou nie trek met 5 nie. And once God give you the gift, no one can take it out of his hand. Sy is gewoon nie aan.